Hallo, met Jake? Dit is maar Frits Doop. Waar is het? Frits. Welke Frits? Frits Doop. We ben je bij de ijshockeyers van de Flyers. Met het Seniorskampioenschap 13 keer de beker maakt dat hun een van de succesvolste clubs van Nederland. Bloedstollende onder slotfase volgt. Met Trevor Hunt onderschept en beslist het duel met een empty net goal. Het kampioenschap is binnen, de 10e landstitel is een feit. In de jaren 70 en 80 bent, wie in de feesten Flyers als net te verslaan. Mijn man was Larry van Wieren. Jack de Heer en Jan Jansen. Maar ja, die man die ben al lang ophouden. Dus geven we nou op zoek naar de toppers van de takken. Ik woon in Heerenveen en ik speel ijshockey bij de Flyers. En hoe vaak trainst u in de weekend? 6, 7 keer in de week. Zo vaak. Ja. Wat is die allergrootste dream? Waar zou je heel graag nog eens een keer ijshockeyer willen? Ja, in Canada en Amerika, in de NHL, heel graag. En hoeveel kleren is eigenlijk nodig bij ijshockey? We hebben schaatsen aan, beenbeschermers, een broek, tok nog onder de broek, bodypanzer, elloogbeschermers, een keelband en een helm. En waar is dan die allergrootste Fabius? Frits Doop. En waarom Frits Doop? Ja, ik vind hem een hele goede verdediger. Oh, telefoon. Berend. Het is maar Frits. Is Jake direct? Oh, het is verdij. Hallo, met Jake? Dit is maar Frits Doop. Waar is het? Frits. Welke Frits? Frits Doop. Frits Doop! Ja. Frits Doop is 21 jaar en komt van Grauw. En het verhaal gaat dat hij de riedekoe als rennen. Frits begint met ijshockey als hij nog maar 4 jaar oud is. En al gauw werd duidelijk dat Lietse Frits een soort talent heeft. Zo maakt hij op zijn 16e al zijn debuut in het eerste van de Flyers. Intussen is hij ook al 12 keer uitgekomen voor het Nederlands team. Zo werd hij Nederlands kampioen, won hij de beker en hij pakte de benenlie. Hey Frits, wanneer ben je begonnen met ijshockey? Toen ik 4 of 4 jaar was. Toen al. Toen al. En wanneer kwam ze dan achter dat het echt talent hier is? Nou, dat was al wat latere leeftijd. In het begin, toen ik met ijshockey begon, toen ben ik bij Lauwe begonnen. En daar heb ik de ijshockeyskwalle in en al daar iets eerst al wat, dat ik misschien wat verder weer dan sommige hoorden. En dat resulteerde dan in jonge leeftijd al in het eerste bij Heerenveen. Wat is het mooiste moment dat je hebt meegemaakt bij de Flyers? Ik denk dat dat mijn debuut is. Het is in Tilburg, het is in het toekomstteam van Tilburg. Toen scoorde ik gelijk mijn goal. Hier een assist en wie ik man of the match. Dus dat was wel mijn mooiste moment. Ik ben hartstikke jong, ik crack 16. Je hebt natuurlijk de Benelink gewonnen en dat is fenomenaal. Indrukwekkend. Onvoorstelbaar. Maar nou wil Jake echt heel graag een keer kampioen worden. Hast je misschien nog een tip van Jake? Een tip die via de geen weet. Nou ja, kampioen worden met ijshockey, dat doe je net alleenig. Dat doe je ten eerste met een team. Het is heel belangrijk dat je een goed team bent, dat je elkaar vertrouwen. En ik denk dat je dan heel ver kan komen. En Jake, is er misschien echt iets waar je heel graag nog wat beter in willen worst? Ja, met een slapshot. En wat is dat, een slapshot? Ja, met heel veel kracht tegen de puck aanslaat en dat hij dan de goal in gaat. Nou Frits, zo zou Jake daarbij helpen kunnen? Jazeker. Ja, een oefening. Het eerste maar eens even wat Sjen was in huis haast. Probeer als je die slapshot doet, dat is die hol omheen gast. Dat is die borst naar voren heeft. Dat is echt iets meer maar overtuiging die slapshot in die is. Maar als die lichaam naar voren gaat, dat is toch eigenlijk bijna naar voren valst. Dat je hem hebt, dat je echt gewoon vol gaat. Ja? Heeft hem omheen, dus hem sarekest. Just ik dat hulde rond zitten best, voelt ik beter hè? Netjes. Je nog steeds beter hè? En nou de vraag waar eigenlijk de hele aflevering om gaat. Hebben we je te krijgen met een topper van de toekomst? Jazeker. Ik ben nu een fjouweriers, het hebben jullie niet eerst. In het eerste? Ik denk het wel. Nou, Dankjewel. een topper van de toekomst. Hartstikke idee. Hey Aiden, wij gaan volgende week eigenlijk heen. Basketbal. Kist dat dunken? Van het Songfestival?